We manoeuvreren door een wereld van deceptie, want niks is wat dat ligt, hangt de was van de perceptie. We zien het ding niet rechtstreeks, maar juist door de reflectie. Dus maar we zelden de betekenis, vullen connectie met de wereld om ons heen. En blijft er steeds een afstand, een onoverbrugbare kloof die hem in ons hart plant. Dus ons gevoel is blind voor zijn deugdelijke hindernis, maar deuren dat we zelden in de buurt komen van verbintenis. We spreken al lang de taal niet meer van de omgeving, we zijn doof voor de signaal die permanent om ons heen klinkt. Dus is het like dat we weinig noden aan noorden, maar s'nachts slaapt ieder zachte bij de doven man zo warm. We zijn hoe weten op zoveel vlagen, maar zelfs dan weten we niet, we leven gedachten en bewegen door de verleden tijd. We registreren amper prikkels, we zijn beter dan gemiddeld in het negeren van de hints die ons gegeven zijn. Gedrag is recessief, we blijven stoten op de zesde steen, dus de meerderheid is meestal depressief of negatief in het benaderen van verandering. We vergaren bepansering, maar zelf zijn we explosief. Ik zie dat er constante druk op onze ketel staat, dus juist door regelmatigheden doen we nog maar regelmaat. Soms zie ik een bedelaar en pijzen dat connectie, dus weet ik dat we moeten investeren in connectie. Hoe zwaar wegen is het dan en hoe lange bluffen ze nabestaan. Hoeveel zon kunnen er op het punt van de naden staan. Hoeveel woorden zijn er verreisd voor een conversatie. En ze worden wel voldoende voor iedere situatie te trotseren. Zoveel dat we automatiseren in plekken vanuit de bewuste houding te avanceren. We stagneren, we trappen ter plekken in kale been. Zetten zelf zelden stappen gericht op een zalig leven. Ik zie omgeven door zoveel dan meteen. Ben beïnvloed bij het baan van keuzes en het redeneren. Maar ik sta niet als een stille bizaan die me bewegen, dus verstief ik soms volledig. We zijn jassen onderweg, maar zijn niet jassen op de hoogte op baan. Of verscheiden van de ruimte rondom ons en het bestaan. Meeste hangt voor onze neuzen, maar zien we maar amper blinken. Dus geluk zit vaak verscholen in de meest triviale ding. Vanuit de eigen lijzen storend moeten we contact maken. De blik verbinden en af en toe iemand anders spat eraan. Elkaar benaderen, helpen en ondersteunen, zodat we topen verder groeien en niemand daarvoor hebt te leunen. Op de grond onder je voeten zakt. Welke succes ook niet gedeeld wordt door de mensen rondom ons is toe. We let soms stokken rechten voor een grafsteen. En ik wijs naar connectie, dus weet ik dat we moeten investeren in connectie.